Dit is eigenlijk de transportkabel. Meerdere van deze die gaan straks in de buis die onder het kanaal doorgetrokken wordt. En dit zijn ook de kabels die vanaf het hokje naar een verdeelpunt in de wijk lopen. En vanaf dat verdeelpunt in de wijk heb je deze kabel en die komt uiteindelijk bij de mensen thuis. Een bijzondere put van Kabel Noord bij Westergeest. Een glasvezelkabel, maar daar onder de diek het fietspad en de trekveer terug. Dat gebeurt met een speciale boring, over een lengte van 150 meter. Dit is onderdeel van de ring die wij leggen door Friesland. We zijn her en der in Friesland percelen aan het aansluiten. En om dat op een goede manier te kunnen doen, leggen we een soort hoofdstructuur door de hele provincie heen van glasvezel. En daar worden alle percelen op aangesloten. En je ziet hier die blauwe baan helemaal rond. Dat is eigenlijk die ring waar we het over hadden. Dus die loopt helemaal door het gebied heen. En van daaruit worden allemaal uitlopers aangelegd. Komen kasten in en uiteindelijk dan kom je bij de mensen thuis in de tuin en in de meterkast. Dit punt bij Westergeest is een van de laatste puzzelstukjes in het netwerk. Het onlezen van de glasvezelkabels is betiden dreig. Maar dat is in Friesland nog een keer zo. PM-kanaal bijvoorbeeld moesten we ook onderdoor, spoorwegen, A7. Dus op een aantal plekken waar je echt een groot infrastructuur tegenkomt, ja, daar moet je soms met een boormachine een heel eind onder die infrastructuur door om aan de andere kant verder te kunnen. In Gewondwarpen liggen de oranje glasvezelkabels al een skoft voor huis. Maar het ontsluiten in de meterkast ligt op een wachtje. We hebben erg te lijden eigenlijk van materiaaltekorten die je her en der ook ziet in de wereld, bij auto-industrieën bijvoorbeeld. En daar heeft ermee te maken dat we later bij de mensen thuiskomen dan we hadden gedacht. Meesken krijgen een brief van de oornemer als de glasvezelkabel onsletten worden kan. Nevens Kabel Noord, maar dat voor de eind van dit jaar klaar wezen.